Zo'n mensen met het Usher-syndroom hebben jood de wilde tulpenkuientocht bij Ternat doen. De Usher-patiënten binnen doof en bliem en willen toch maaite dwaan onder kuientocht bekendheid krijgen voor haar ziekte en jilt op helje voor onderziek. Er is ontzettend veel geld nodig, het liefst 1 miljoen. Maar je moet dus meerdere onderzoekers aan het werk zien te houden om te proberen over 5 tot 10 jaar een behandeling zodanig ontwikkeld te hebben dat het getest kan worden bij mensen. En ze zijn er al wel mee bezig, maar het gaat nog te traag. En wij hopen dat we ons laatste restje zicht ermee kunnen behouden door zoveel mogelijk geld in te zamelen, zodat die behandeling er eerder komt. In Nederland binnen 800 mensen met het syndroom. De kuientocht van 20 kilometer is een hele uitdaging voor de patiënten. Ik zie eigenlijk nooit terug een rietje. Ja, een heel lief gatje. En hoeveel jest al? Nou, hier op hier gaat nog redelijk, als ik geen bijgeloden bij ben. Maar voor de rest had net heel veel hoor. Nee. In november wordt bij Nijmegen de 7 Heuvelenloop roen om op een nij aandacht te vregen voor het syndroom.